1969 was in veel opzichten een bijzonder jaar. Niet alleen stond dat jaar de eerste mens op de maan, werd het legendarische Woodstock gehouden, maar stapten ook Hans Siebers en Anton Janssen voor het eerst bij Van de Munkhof binnen. Inmiddels is het 50 jaar geleden en vieren beide hun 50-jarig jubileum binnen Van de Munkhof Print en Media. Ik ben hier gaan kijken, rond gaan kijken en dat beviel me wel. Die heeft toen mij de letterbak gewezen, hoe die in elkaar zat. En toen moet ik maar gaan zetten. Hij heeft dus gewoon een beetje geholpen gewezen van zo en zo moet je doen. En dat was het. Nou, ik kwam 50 jaar geleden binnen. Ik had de advertentie, die had ik uitgeknipt. Ik kwam achter bij de drukkerij naar binnen. Ik heb me gebeld, eigenlijk toen bij Toon van de Munkhof. En na een half uurtje praten, zei hij tegen mij: als je denkt dat je het kunt, dan moet je blijven. En zo is het gebeurd. 50 jaar later sta ik er nu dus nog. Ik heb schijnbaar ooit een keer, en toen werkte ik nog maar 6 maanden hier, en toen heb ik eigenlijk tegen Toon gezegd van nou, je moet me niet denken dat ik hier nog lang werk. Maar ja, een mens kan veranderen, dus ik zit er nu, 50 jaar later, zit ik er nog. En ik moet zeggen, ja, toch wel met een hele hoop plezier. Ik heb echt lol in mijn vak. Het leuke in dit bedrijf is denk ik het variabele wat we hebben. Ik ben begonnen aan de Heidelberger Degel. Daarna ben ik overgestapt eigenlijk naar het kleine offset. Van de kleine offset ben ik de donkere kamer ingegaan en de reprocamera. Een stukje fotozetmachine. En vervolgens ben ik aan de 1 kleuren en daarna aan de 2 kleuren offsetmachine ingegaan. Beide zijn nu echter niet meer actief op de functies waar ze toentertijd op solliciteerden. Nee, ik ben eerst handzetter geweest, dus echt met lood en alles met de hand maken. En later ben ik calculator geworden en daarna weer terug, maar dan als DTP'er, met de computers dus. Niks meer met de hand, niks meer met lood. De eerste maanden en de eerste jaren misschien natuurlijk ook wel, was het gigantisch zwaar met de hele dag staan op dezelfde plek. Het was gewoon gigantisch zwaar aan de benen. En je mocht niet door de benen zakken, want dan kwam of op 1 been gaan staan, want dan kwam Toon achter je en die gaf je dan een knietje, dat je dus gewoon doorzakte. Maar het werk beviel me zo goed dat ik dus gewoon vrijdagmiddags ook gewoon doorwerkte en zaterdagsmorgens ook nog kwam werken. Ik maakte gauw in 46, 48 uur per week. Ook ik heb weken gehad van 70, 80 uur werken. Daar, dus ja goed, ik was daar, ik denk bijna kind aan huis. 50 jaar binnen het bedrijf heeft ze gevormd tot wie ze nu zijn. Met soms ogenschijnlijk vreemde eigenschappen. Het is zo, als ik ergens in een boekhandel dus ik een tijdschrift koop, dan is toch wel het eerste wat ik doe, er heel even aan ruiken. Want de geur van inkt en van papier, ik vind dat gewoon lekker. Daar hou ik van. In deze halve eeuw hebben Han en Anton samengewerkt met meerdere generaties binnen het familiebedrijf. Ik heb Chang de drukker heb ik meegemaakt, opa. Alhoewel hij was toen dus eigenlijk geen baas. Ik heb Toon van de Munkhof meegemaakt. Ik heb John van de Munkhof meegemaakt, die ons helaas is ontvallen. En nu met Chris. En waarschijnlijk zal daar de dochter van Chris, dat zal ik denk wel weer de opvolger gaan worden. Dus met een beetje geluk maak ik 4 generaties mee. En na zoveel jaar in dienst lonkt natuurlijk het pensioen. Waar beide overigens anders in staan. Ik zou hier nog de beste jaren kunnen blijven werken. Het zal een hele verandering zijn als ik straks met pensioen zou gaan. Het ritme is helemaal weg. Maar ook dus de collega's en zo die ik dan zal missen. Nee, voor mij hoeft het pensioen nog niet zo erg. Ik moet ongeveer nog 2 jaar. En ik denk dat ik dan ook wel kan zeggen van jongens, het is nu wel genoeg geweest. En dan hang ik mijn rol en mijn inkmes, dat hangt toch wel aan de kapstok. En dan mag het verder of overgegeven worden aan de volgende. Dus. Op 13 juli is het exact 50 jaar geleden dat hun carrière bij Van de Munkhof Print en Media startte.